9 personen voor de heer Glasbeek en 7 personen blanco. Een heel warm welkom liep het net voor de nieuwe wethouder. Sommige raadsleden stemmen blanco. Daarbij ook de fractie van de PvdA, Glasbeek zijn eigen partij. En de VVD. Het heeft te maken met een stuk verliezen wat te spelen heeft. Er is een stuk toekomst. En zie het nog maar als een voordeel van de twijfel. Wij willen ik op naar een goede toekomst. En in die zin moet je dit signalig zien, denk ik. Ik ben er eigenlijk wel blij mee. Als je kijkt naar de vorige installatie van de wethouders, toen verliep het toch heel anders. Toen kregen ze helemaal niet het voordeel van de twijfel, toen kregen ze een nee. Voordeel van de twijfel budget wel dat Glasbeek hem bewijzen maat. En dat in Rieën die het als net al te makkelijk bekend stiet. Wat ik eruit heb opgepikt is vooral ook wat men vanuit alle partijen die blanco hebben gestemd hebben gezegd. En dat was toch dat ze met een heel open mind eigenlijk de komende maanden ingaan. Glasbeek denkt net de tegenportefeuille van de afval over te krijgen. Na een week zal er een bestuur toename worden.